We're just so thrilled that you're here today. And, het is zo'n eer dat je hier bent vandaag. That we are going to hear from what God has put on your heart. And I just want to say to you that you're such an inspiration to me personally. En ik wil je graag zeggen wat een inspiratie je voor mij persoonlijk bent. I have an amazing translator. En ze schijnt ergens Monique. Een leuke vertaler te hebben. Just watching you step out in leadership and doing what God has called you to do is an inspiration to me. Om te zien hoe jij bent uitgestapt in leiderschap en hoe God jou roept, dat is echt een inspiratie voor mij. It inspires me to model that to the women in our church. En het is een inspiratie voor mij om dat ook na te volgen bij de vrouwen in onze kerk. Would you give her a big welcome? Een groot welkom voor haar. And open your heart to Stacey Hannigan. En open je hart voor Stacey Hannigan. Hello, you can hear me now, right? Yes, yes, good morning, gentlemen. I love your country. Ik hou van jullie land. But I want you to know. Maar ik wil jullie graag laten weten. You have the accent, not me. Dat jullie zijn niet meer het accent, ik niet. No, but I love your accent. Maar ik geniet er ook van. So this is my third time in your country. Dit is de derde keer in Nederland. And every time I come, I love it even more. En elke keer als ik hier ben, vind ik het nog leuker. So I came all the way from the United States. Dus ik kwam dus helemaal uit de Verenigde Staten. To talk to you about this one thing. Om dit één specifieke zaak te spreken. That I think is very, very important. Waarvan ik denk dat het heel belangrijk is. And it's this. En dat gaat over dit. Dead ends. Doodlopende straten. And crossroads. En kruispunten. So it's a new year. Het is een nieuw jaar. And we have a lot to be looking forward to. En we hebben heel veel om ons naar uit te kijken. There's lots of expectations with the new year. We hebben heel veel verwachtingen van het nieuwe jaar. Lots of excitement with the new year. Dus gaat opwinding als we aan het nieuwe jaar denken. You have a clean slate before you. Je hebt hier zo'n heerlijke schone lei. But I believe. Maar ik geloof that there's some people in here dat er ook mensen hier zijn who aren't looking forward to this year die niet zo naar dit jaar uitkijken because you're dwelling on the disappointment of 2017. Omdat je eigenlijk nog in de teleurstellingen hangt van 2017. And look, we all deal with disappointment. En we hebben allemaal teleurstellingen. You might be disappointed with God. Misschien ben je zelfs teleurgesteld in God. Maybe something you were praying for. Misschien heb je voor iets gebeden. Didn't turn out the way you thought it was going to turn out. En het werd niet zoals je het had verwacht. Or maybe you're disappointed with the relationship. Of misschien ben je teleurgesteld in de relatie. A marriage or a friendship. Een huwelijk of een vriendschap. Or you could be disappointed with yourself. Of misschien ben je wel in jezelf teleurgesteld. Maybe those things that you thought you wouldn't do in 2018. Er waren van die dingen dat je dacht dat zou ik niet doen. You're already doing them. En ja, dit jaar heb je het alweer gedaan. And you can't figure out how to not disappoint yourself. En je vindt het moeilijk om jezelf niet steeds teleur te stellen. We all deal with it. We hebben daar allemaal mee te maken. It's just a part of life. Het is gewoon een deel van het leven. Wins and losses. Je wint soms en je verliest soms. But what I have found. Maar wat mijn conclusie is. Is that people don't navigate disappointment well. Dat mensen niet zo heel goed omgaan met teleurstellingen. Myself included. En dat geldt ook voor mij. I've been stuck many times. Ik heb heel vaak vastgezeten. And there is a man in Genesis 11. En er is een man in Genesis 11. That knew disappointment at the deepest level. Die echt teleurstelling kende tot op het diepste niveau. And I want to study him. En ik wil hem bestuderen. But you know what I love about scripture? Maar wat ik echt geniet van als het gaat om het woord van God. Is that no matter what we're dealing with. Is dat wat we ook meemaken. We can always go and find someone. We kunnen altijd op zoek gaan en iemand vinden who has dealt with it too. Die daarmee ook te maken heeft gehad. And scripture doesn't paint a pretty picture. En het woord van God maakt echt niet een of ander mooi plaatje van. It gives you the raw responses of people. Je ziet echt het authentieke reactie van de mensen. And I need that. En dat heb ik nodig. So I know I'm human. Dat zodat ik weet dat ik mens ben. This man's name was Terah. We hebben het over een man die heette Terah. He was Abraham's father. De vader van Abraham. So look at Genesis chapter 11 verse 27. Dus we gaan kijken naar Genesis 11 27. So it says, these are Terah's descendants. You want me to read the whole thing? Yes. Okay, these are Terah's descendants. Terah became the father of Abram. That was before he was called Abraham. Nahor and Haran. Haran became the father of Lot. Haran died while with his father in Terah, in his native land, in Ur of the Chaldeans. Dit is de geschiedenis van Terach en zijn nakomelingen.
Terach verwekte Abraham, Nagor en Haran. En Haran verwekte Lot. Hij stierf nog tijdens het leven van zijn vader Terach. In Ur, een stad van de Chaldeeën in zijn geboorteland. So you have the youngest son, dus je hebt de jongste zoon. The baby of the family. Eigenlijk de baby van de familie. Who died possibly in front of his father. Die mogelijkerwijs voor het aangezicht van zijn vader is overleden. That's disappointment of the worst kind. En dat is de meest zware teleurstelling die je kan voorstellen. Now maybe you can relate to something like that. Nou, misschien kun je daar iets bij voorstellen. For me, I can relate. Maar ik kan me daar echt heel veel bij voorstellen. It was the time when my husband Casey and I prayed. Ik denk dan aan de tijd dat mijn man Casey en ik baden. And we prayed. En we baden. And we quoted scripture. En we proclameerden het woord. And we believed. En we geloofden. And we worshiped. En we prayed some more. En we baden nog meer. And then prayed some more. En nog, we bleven bidden. For our 2-year-old daughter's healing. Voor de genezing van onze dochter. But after 10 months of doing that. Maar na 10 maanden van dit bidden enzovoort. She passed away in my arms of cancer. Stierf ze in mijn armen van kanker. And so, what it would seem in the natural. Dus hoe het er in het echt uitziet. If I was looking at my situation for what it was. Als ik naar mijn situatie had gekeken voor hoe die op dat moment was. It would seem like I had hit a dead end. Dan zag het ernaar uit dat ik in een soort doodlopende straat terecht was gekomen. I actually was holding disappointment in my hands. Ik hield letterlijk de teleurstelling in mijn handen. Maybe your marriage, you feel like it's hit a dead end. Misschien heb je het idee dat jouw huwelijk ook op een doodspoor is geraakt. Maybe you had to shut a business down this year. Misschien heb je bedrijf moeten sluiten dit jaar. Or you had relational issues. Of heb je uitdagingen in relationele sfeer. That you feel like have hit a dead end. Dat je het gevoel hebt van ik sta op een doodlopend spoor. Tara felt like he hit a dead end. En Tara had dat het gevoel. Hij had echt het idee dat hij op een doodlopend pad was terechtgekomen. But see, that's the thing about serving God. Maar ja, zo is het als je God dient. There's always another side. En er is altijd een andere kant. And no matter how dark it is. En het maakt niet uit hoe donker het is. There's always light on the horizon. Er is altijd licht aan de horizon. And Tara caught a sense of something. En Tara had een soort voorgevoel. Something new. Iets dat iets nieuws kwam. Led by God, he picked up his family and went toward the promised land. Hij werd geleid door God. Hij pakte zijn hele boeltje bij elkaar en ging met zijn familie naar het beloofde land. So he decided, I'm setting out. Dus hij koos ervoor. From, ik trek erop uit. From a place of hurt. Van weg van deze plek van verdriet. To a place of hope. Naar een plaats waar hoop is. He was moving forward. Hij ging vooruit. But something happened along the way that I want to look at. Maar er gebeurde iets onderweg en daar wil ik met jullie over hebben. Genesis 11, 31 and 32 tells us. It says, Terah took his son Abram, his grandson Lot, this was the son of Haran, his daughter that died, and his son Abram's wife Sarai, his daughter-in-law. And they left Ur of the Chaldeans for the land of Canaan. So here they are going toward the promised land and arriving at Haran, the city. Arriving at Haran, they settled there. Now, that phrase, they settled there, scripture cast a negative shadow on it, meaning that it wasn't a good thing that they settled there. And that city also, incidentally, the name means a dry and parched land. So here in verse 32, it says, Terah lived 205 years and he died in Haran, the dry and parched land. In Genesis 11, 31, 32 staat het volgende. Terach verliet Ur, de stad van de Chaldeeën, en nam zijn zoon Abraham met zich mee. Evenals zijn kleinzoon Lot, de zoon van Haran, en zijn schoondochter Sarai, Abrahams vrouw. Samen gingen ze weg naar Kanaan. Maar toen ze in de stad Haran waren aangekomen, bleven ze daar wonen. En die stad Haran, die naam, de Bijbel overschaduwt dat eigenlijk al een beetje. Dat het een hele dorre, verschroeide plaats is eigenlijk. So some scholars. Sorry, just a second. En Terach leefde 205 jaar daar en hij stierf in stad Haran. Sorry. So some scholars believe that Haran the city was named from Haran the son. Dus een aantal mensen denken dat de stad Haran vernoemd is naar die zoon. And if that's the case. En als dat zo is. Can you imagine? Kun je dan voorstellen? As Terah and his family were moving through Haran. Dat als Terah en zijn familie door die stad Haran gingen. What kind of disappointment that brought back up to him? Wat voor soort teleurstellende gevoelens dat bovenbracht? Here he was trying to move to hope. Hij was onderweg naar hoop. And then now disappointment is all around him. En nu alles om zijn heen resoneert teleurstelling. It's all he can see.
Alles wat hij kon zien. He's reminded of it everywhere he turns. Overal waar hij kijkt wordt hij eraan herinnerd. Pictures of his son. Foto's van zijn zoon. And I believe that that took life from Tara. En ik geloof echt dat het leven als het ware uit hem haalde. And he allowed that disappointment to define him. En hij stond toe dat die teleurstelling hem als het ware ging definiëren. And so he settled in a dry and parched land. Dus hij koos ervoor te blijven, zich te vestigen in een droog en verschroeid land. The word settled also means married. Het woord settled betekent vestigen is een andere woord voor getrouwd zijn. So on his way, is this possible? On his way to the promised land. Dus is het mogelijk dat onderweg naar het beloofde land he became so intimate dat hij zo vertrouwd werd and married to disappointment dat hij als het ware trouwde met zijn teleurstelling that he allowed it to become his dead end dat hij het toestond om het zijn doodlopende straat te laten worden. Don't let disappointment be your dead end today. Zorg ervoor dat jouw teleurstelling nooit jouw eindpunt wordt. History tells us de geschiedenis leert ons that Haran, the city dat de stad Haran was also known as a crossroads for travelers. Bekend stond als een soort een kruispunt voor reizigers. So what Tara allowed to be his disappointment. Dus waar Tara toestond dat het zijn teleurstelling werd could have been his crossroad to the promised land. Had zijn oversteekplaats kunnen zijn voor het beloofde land. God is calling you Thousand Hills Church. En God roept jullie Thousand Hills Kerk to cross through your disappointment. Om door die teleurstellingen heen te gaan, daar over te steken. And follow him to the promised land. En hem te volgen naar het beloofde land. Say yes to him. Zeg ja tegen God. Breakthrough is in the yes. Er zit een doorbraak in jouw ja. You will never get your promise from God. Je krijgt nooit je belofte van God. Standing in disappointment. Als je blijft staan in teleurstellingen. It's never gonna happen. Het gaat niet gebeuren. You've got to pick up your feet. Het gaat erom dat je jezelf weer oppakt. And follow the Lord. En de Heer volgt. So after Haven died, my daughter. Dus nadat mijn dochter stierf. I felt like I was standing in my own personal Haran. Had ik het gevoel dat ik mijn eigen stad Haran stond. And I had to make a decision. En ik moest een besluit nemen. Is this going to be my dead end or my crossroad? Wordt dit mijn eindpunt of wordt dit mijn oversteekplaats? Now don't look at me and say, well, you're a pastor. That's easy for you to decide. En zeg dan niet van ja, jij bent een voorganger. Dat is makkelijk voor jou om te besluiten. Oh no, I'm human just like you. Maar nee, ik ben echt een mens, net als jullie. There were so many days. Er zijn zoveel dagen geweest. When I said, Lord, I don't get you. Dat ik zei, Heer, ik begrijp u niet meer. As a matter of fact, I'm really disappointed by you. En ik moet je eerlijk zeggen, ik ben heel erg teleurgesteld in u. And I'm kind of mad about it. En ik werd ook echt ja, heel boos over. But see, he would remind me all the time. Maar hij bleef mij steeds weer herinneren. How good he was. Dat hij goed is. And I remember one night in particular. En ik kan me nog één avond heel goed herinneren. When God would come to me. Dat God naar mij toe kwam. And he said, Stacy, Isaiah 55. En hij zei, Stacy, denk aan Jesaja 57. My ways are higher than your ways. Mijn wegen zijn hoger dan jouw and wegen. My thoughts are higher than your thoughts. Mijn gedachten zijn hoger dan jouw gedachten. And Psalm 30, verse 5. En in Psalm 30, vers 5. Weeping may endure for the night. Dan gaan we misschien met tranen de nacht in. But daughter, joy comes in the morning. Maar de vreugde and is daar in de ochtend. Joy that you're going to experience. En er is een vreugde die je gaat ervaren. If you keep on following me. Als je mij blijft volgen. Saying yes. Zeg ja. I don't want to stay in this dead end. Ik wil hier niet blijven op dit dode punt. I learned in my Haran moment. Ik heb in mijn Haran moment geleerd. That God is trustworthy. Dat God betrouwbaar is. And I can't judge him by what happens to me. En ik kan hem niet definiëren door wat er met mij gebeurt. Because see, he cannot be fit in a small box of my small understanding. Want hij past nooit in mijn kleine hokje van begrip. It's only him that knows the plans that he has for my life. Hij weet de plannen die hij heeft voor mijn leven. He knows beginning to end. Hij weet het van het begin tot het einde. And he would come along and woo me or encourage me to follow him. Dus hij kwam als het ware en lokte me als het ware en bleef op een liefdevolle manier aan mij trekken. And I finally realized after many of nights of him doing this to me. En na vele nachten dat hij dit bleef doen, toen realiseerde ik me. That God wasn't staying in a dry parched land. Dat God zelf niet zou blijven op die droge plaats. And so I decided neither am I. Dus toen dacht ik, dan blijf ik ook niet hier. So I resolved, if God chooses. Dus ik concludeerde, als God kiest. To do something other than what I want. Om iets anders te doen dan wat ik wil. I still choose to follow him. Dan kies ik er nog steeds voor om hem te volgen. I still choose to follow him. Ik kies nog steeds voor hem. And you know why? En waarom?
Because where he leads is always good. Omdat hij ons altijd naar het goede leidt. Don't let disappointment define you. Laat je teleurstellingen jou niet Cross vasthouden. Through it and allow it to lead you to your promised land. Steek over en geef het de ruimte om naar je beloofde land te gaan. I'm telling you, there's light on the other side. Ik zeg je, er is echt licht aan de overkant. And some of you are so married to disappointment. Zoals een aantal van jullie misschien zo gehecht zijn en als het ware getrouwd zijn met die teleurstellingen. You're so intimately acquainted with it. Met er zo vertrouwd mee geraakt. The two of you are going to buy a house together in Haran. Dan duurt het even en je gaat samen je huis bouwen in Haran. But you wouldn't know what to do in your life without disappointment. Maar misschien weet je niet wat je zou moeten doen zonder die teleurstelling in je leven. You're so familiar with it. Je bent er zo vertrouwd mee geraakt. And but I want to warn you. En nou dan wil ik je waarschuwen. If you choose to stay there. Als je ervoor kiest om daar te blijven. You may end up dying there. Dan is de kans groot dat je daar ook overlijdt. And that's not any way to live. En dat is echt geen plaats om te leven. That's not God's best for you. Dat is niet het beste wat God voor jou heeft. You need to divorce your disappointment in 2018. Je moet scheiden van je teleurstellingen in dit jaar, 2018. Let it be your crossroads. Laat het je oversteekplaats zijn. On the other side of disappointment, there is a new beginning. Er is een nieuw begin aan de andere kant van teleurstelling. Say yes to God this morning. Zeg ja tegen God vanochtend. Isaiah 45, verse 18. Isaiah 45, vers 18 en 19. This is what I believe. This is what I believe. It's not part of the scripture. Oh, dit is wat ik geloof, sorry. That God is telling Thousand Hills today. Dat ik geloof dat God jullie vandaag dit vertelt. Forget about what's happened. Vergeet wat er is gebeurd. Don't keep going over old history like a rotisserie in your mind. Blijf niet steeds dat herkauwen van wat er in het verleden is gebeurd. But be alert, be present. Maar wees in het nu, wees hier. Live in the moment. Leef in het moment. Not in the past. Niet in het verleden. Don't bring it up into the present. Neem dat verleden niet mee hier in 2018. God is saying, I'm about to do something brand new. God zegt, ik sta op het punt om iets heel nieuws te beginnen. It's bursting out, he says. Het knalt er al uit, zegt hij. Don't you see it? He's asking. Zie je het nog niet? Vraagt hij. And it's going to take eyes of faith to see it. En het vraagt ogen van geloof om dit te zien. God sees it. He says, there it is. God ziet het al. Hij zegt, kijk daar. I'm making a road through the desert. Ik maak een weg door de wildernis. And rivers through the badlands. En de rivieren door het droge land. And some of us have all we've seen is badlands and deserts in our past, our recent past, 2017. Sommigen kijken terug naar 2017. Ze zijn niet maar droog liggen, barre woestenij. But this year. Maar dit jaar. God's going to give you rivers and roads. Gaat God jullie rivieren geven en wegen. A foundation underneath your feet. Een fundament onder je voeten. He's going to strengthen you. En gaat je weer recht zetten. And give you a hope and a picture. En je hoop geven en een beeld. Of what the promised land looks like for you. Of wat jouw beloofde land, hoe dat eruit ziet. Don't stay in disappointment. Blijf niet in de teleurstelling wonen. Come bring that disappointment to the feet of Jesus. Breng die teleurstelling aan de voeten van Jezus. Lay it down, divorce from it. Leg het neer en scheid er als het ware van. And ask him to give you a mental picture of hope. En ik vraag je om een beeld te maken van hoe hoop eruit ziet. Of what the promised land looks like. Of wat het beloofde land, hoe dat eruit ziet. God has great plans for you. God heeft grote plannen voor je. And he doesn't want you stuck in disappointment. Hij wil niet dat je blijft steken in deze dorre plaats. Now if you bow your heads with me for just a moment, I want you to get a mental picture. En als je met even de ogen zullen sluiten, wil ik dat je echt een beeld maakt als het ware. Of what the hope and healing looks like for you. Hoe hoop en genezing er voor jou uitziet. On the other side of disappointment. Aan de andere kant van teleurstelling. I believe there's someone here. Ik geloof echt dat hier iemand is. Who's standing in the dark. Die in het duister staat. But God wants you to keep walking. Maar God wil dat je blijft lopen. Keep walking. Dat je blijft lopen. That relationship issue. Dat relatie gebeuren. That's disappointed you. Dat je teleurgesteld Keep heeft. Walking. Blijf lopen. Don't settle there. Blijf daar niet zitten. The prayers that you've prayed. De gebeden die je gebeden hebt. That haven't been answered the way you wanted them to be answered. Die nog niet beantwoord zijn op de manier waarop jij wou dat ze beantwoord werden. Don't settle in that disappointment. Blijf daar niet in die teleurstelling Keep walking. Hangen. Blijf bewegen. Trust Blijf in God. Beweging. Vertrouw op God. He's got great plans for you. Hij heeft grote plannen voor jou. Trust the Lord. Vertrouw op de Say Heer. Yes to God. Zeg ja tegen God.
I want to pray for you, for anyone in here that might say, I have been settled in disappointment. I've made it my home. Ik wil graag bidden voor een ieder die hier is die zegt, ja, ik heb me gevestigd als het ware in teleurstelling. Ik heb als het ware mijn thuis van gemaakt. I'm so comfortable with it and I want to become uncomfortable. Ik ben er zo vertrouwd mee geraakt en ik wil er eigenlijk helemaal niet meer vertrouwd mee zijn. I want to let it go. Ik wil het loslaten. And I want to move forward. En ik wil vooruit gaan. Because I know God has good plans for me. Want ik weet dat God goede plannen voor mij heeft. A hope and a future. Een hoop en een toekomst. If that's you, I'm not going to embarrass you. Ik ga je niet in verlegenheid brengen. Or even call you up. Of je naar voren vragen. I just want to pray with you. Als jij bent, wil ik echt voor jou bidden. I believe the Spirit of God is here. Ik geloof dat de Geest van God hier is. And if you would come to Him with expectancy. En als je vol verwachting naar Hem toe gaat. He will lift the burden of disappointment off of you. Dan zal Hij die last van die teleurstelling van je afnemen. If that's you, simply raise up your hand so I can see it. Als jij dat bent, steek dan even je hand op. Dan kan ik zien voor wie ik bid. Okay, jij thank bent. You. Yes, thank you. Thank you. Yes. Come on, anyone else? Yes. Zijn er vast nog meer? Ja. Come on, let this be your crossroad moment. Laat dit jouw oversteekplaats zijn. Don't vandaag. Stay there. Blijf daar niet. Have the courage to move. Yes. Pak de moed op om te bewegen vooruit. Do you know? Thank you. Dankjewel. Do you know it takes more emotional energy? Weet je dat het meer emotionele energie kost? To stay in disappointment. Om in die teleurstelling te blijven. Than it does to follow God. Dan het is om God te volgen. Come on, anyone else? Don't miss your opportunity. Yes. Mis je kans niet. Nog iemand. Steek gerust je hand op. Wees yes, vrijmoedig. Yes. Thank you. Dankjewel. Thank you. Dankjewel. I see. Thank you. Don't miss your opportunity. Miss je kansen thank you. Niet. Dankjewel. The Lord is here. Yes, ma'am. De Heer is hier. He wants to touch your heart. Hij wil je hart aanraken. Come on, anyone else? 5 more seconds. Thank you. Dank u wel. Yes. Yes, ma'am. Anyone else? Nog een paar minuten nemen hiervoor. All right, let's stand and pray together. Laten we staan en samen bidden. If you feel comfortable, als je lift your hands up to heaven. Als je daar goed and tell the durft, Lord, de handen in de lucht, dan kun je tegen de Heer zeggen. I repent for staying in disappointment. Ik beleid en dat ik in teleurstelling ben gebleven. I give it over to you, Jesus. Ik geef het aan u, Heer Jezus. Take this from me. Neem dit van mij. Your burden is easy. Uw juk is licht. And your yoke is light. En uw lasten zijn licht. Jesus. Jezus. Give me hope for my future. Geef me hoop voor mijn toekomst. Give me hope for this situation. Geef me hoop in deze situatie. Give me a vision of the promised land. Laat me zien hoe dat eruit ziet, dat beloofde land. In Jesus' name. In de naam van Jezus. And Father, I pray for every person in here. Vader, ik bid voor iedereen hier. That you would lift the burden. Dat u de jukken eraf haalt. Move on their hearts. Dat u de lasten give them weghaalt. An expectancy for this week. Laat hun een verwachting hebben voor deze week. Maak hun harten vrij. Speak personally to each one. Spreek persoonlijk tot elk van hen. This day. Vandaag can be a monumental day. Kan een monumentale dag zijn. For when disappointment was lifted. De dag dat de teleurstelling van je werd afgehaald. En dat de hoop neerdaalt. I speak hope over you. Ik spreek hoop over jullie uit. In the name of Jesus. In de naam van Jezus. The same power that rose Christ from the dead. Dezelfde kracht die Jezus uit de dood oprichtte. Lives in you. Leeft in jou. Hope in Jesus' name. Hope in de naam van Jezus. Thank you, God. Thank you, Jesus. Father, we love you. We love you. We thank you. You're a God of peace and hope. Met echt onze hoop. You are a God of peace and hope. Een hoop van vrede. Jesus. Hoop van vrede, Heer Jezus. Lord, we know that good things are ahead. We weten dat goede dingen aankomen. Good things in Jesus' name. Goede dingen in Jezus' naam. Amen. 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 Thank you, Jesus. Give God dank a hand. U, Jezus. Laten de Heer een applaus geven. Those of you that raised your hand. Voor jullie die een hand opgestoken hebben. I want you to know God saw you. Ik wil graag dat je weet dat God dat gezien heeft. And he knows exactly the situation that you're talking about. Hij weet precies welke situatie er is. He's got a plan for it. Hij heeft er een plan voor. And he's taking care of it. En hij zorgt ervoor. Just get up and follow him. Sta op en volg hem. You don't have to figure it out. Ja, hij heeft het zelf niet op te bedenken. Him. Gewoon volg hem na. All right. Thank you. Yes, God is good. Dankjewel. God is goed.